Ik zeg die van de week in de krant en in de media. En dat is met Giovanka en Sabrina Stark op Paardwest. Het weer Wereldmeisjesdag. Nou, dat is eigenlijk de aanloop naar Wereldmeisjesdag. Onkomende dinsdag is het Wereldmeisjesdag. En wij hebben dus maar een soort kick-off dingen voor dit project. En dat is eigenlijk tegen kindhuwelijken. En dat wat ik van vregen, omdat mijn trein te doen. Dus we hebben een heel dag op Paardwest. En in de aanloop naar de Wereldmeisjesdag van dinsdag. Gang uit van Plan Nederland. Hè? Ja. Dus ik een hele organisatie. Die ben daar ook heel specifiek mee bezig. Dus. Ja, die hebben al die verschillende dingen onder hun agenda. Maar dit is hun project waar ze nou aandacht voor vregen. Dus dan wordt dan sms'en naar even jou treien. Nou, dan maak je maar een reclame, natuurlijk. Dan kiest €1 doneert dan voor dit. Om te zwagen dat de famkes net uithuwelijk worden. Want ik geloof elke 3 seconden wordt een famke uithuwelijkt. Ongelooflijk. Onder de 8 jaar. Dat is echt dat nog steeds besteedt. Dat is ongelooflijk. Is dat echt een wereldwijd probleem? Of bepaalde delen van de wereld waar dit nog speelt? Ja, dat is bepaalde delen van de wereld natuurlijk. In bepaalde landen is het heel erg traditie om dit te doen. Het gaat gewoon van generatie op generatie. Maar ja, dat het nog steeds gebeurt is ongelooflijk. En voor u in Nederland net voor te stellen. Nee, maar je eens voorstellen dat er hier bij komt. Elske komt bij mij, we gaan een kerel voor die voor. Ja, nou ben ik al volwassen, maar dan moet ik het nog. Nee, maar Peri van Lien is jong best. Ja, vaak is die op jonge leeftijd natuurlijk. Ja, nee, precies. Ja, dat gaat echt om tredje hier. Of soms nog jonger. En dat is echt vreselijk. Ja, wrange verhaal, brek je hart natuurlijk. Eerder wat zit er dan? Ja, misschien. Maar het lijkt mij ongelooflijk moeilijk voor dat soort organisaties. Ja. Daar werken ze toen net voor, ik snap het wel. Maar het lijkt me wel ongelooflijk opjeften. Nou, ik denk voornamelijk voorlichting. Ja. Bij de familie. En ik zelf ben ambassadrice van 4. En dat is ook heel erg voor vrouwen en famkes. En ik ben specifiek belutsen bij jonge baby's. Is maar dat vaak wordt de aandachtskonken naar de traumatiseerde mem die hier komen. Maar ja, die bandjes die ben dan al geboren of dan wel uit verkrachting. Dus die bandjes komen mij. En dan wordt het bandje vaak vergeten omdat ze nog zo lieds binnen. Maar die krijgen natuurlijk een hoop van het trauma mij. Dus ja, wat dat betreft ben ik wel heel erg linked aan de vrouwen en famkes in die zin. Ik alleen maar blij, maar kunnen we die nu om het verhaal te doen? Nog even, wij met die euro heen? Nou, jou treien. Ja, wat kist dat net missen? Toen kiest ik nog noemen spelen. Ja. Dat had je weer met te krijgen? Ja, we hebben eigenlijk een medley maken van Power Girl songs. En no dan zonder Giovanka en Sabrina, maar van Alicia Keys en Beyoncé. Elske, telt Joert vertreien. Nou, wat wil je nog meer? In Noordwijk Live. For all the mothers fighting. For better days to come. And all my women sitting here trying to come home before the sun. And all my sisters are coming together. Say yes, I am. Yes, I can. 'Cause I am Superwoman. Yes, I am. Yes, I will. She's just a girl and she's on fire. Hotter than a fantasy, long like a highway. Living in a world and she's on fire. Feeling the catastrophe, but this girl is on fire. This girl is on fire. She's walking on fire. This girl is on fire. I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. I'm a survivor. I'm gonna make it. I will survive. Keep on surviving. I'm a survivor. I'm gonna make it. I will survive. Keep on surviving. I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm gonna stop. Keep on surviving. Yeah, I'm not
gonna stop. I'm not gonna stop. I'm a survivor. Fantastisch, Piekenvel. Elske, ik kom zo bij die waarom, want het werd valt al even 4. Nou, het je wel eens in jou, was binnen ongetwijfeld hier in deze provincie. Het is hier een prachtig gebouw. Met natuurlijk een heel soort mensen erin en die doen al die verschillende dingen. Maar het wordt valt al even. Het is een hele bijzondere project, Nick. En ik moet ook zeggen, meester Frank Notenboom, hoe vaak word je meester genoemd trouwens? Bijna nooit. Nee, nooit. Nee. En ik heb daarnaast ook nog filosofie gestudeerd. Dus ik ben eigenlijk een soort zweverige jurist. En ja, zo word ik eigenlijk nooit genoemd inderdaad. Nee. Okay. Nou, ik ben oude bouwvakker, dus laten we het vooral concreet houden, dat ik het ook snap. Jij bent van 4, maar wat doe je daar precies? Nou, wat ik daar ben, is ik ben het hoofd van CKM, een Centrum Kinderhandel en Mensenhandel. En wat er eigenlijk gebeurt is dat 4 die vangt de meisjes op en die vangt de vrouwen op. Dat zijn de Nederlandse meisjes en de buitenlandse meisjes. Dat zijn de slachtoffers van mensenhandel. Maar toen zij 4 jaar geleden hadden zij het idee, we kunnen niet alleen maar de opvangende hulpverlening doen. We moeten ook aan de voorkant moeten we dan de kraan dichtdraaien. We moeten dat kunnen voorkomen. En toen hebben zij het project CKM bedacht. Centrum Kinderhandel Mensenhandel. En wat wij doen is dat wij landelijk kijken. We gaan onderzoek doen. We gaan projecten draaien. En we proberen eigenlijk hetgeen wat verborgen is, mensenhandel zichtbaar te maken. En kijken hoe kunnen we nou voorkomen met elkaar. En hoe kunnen we dit nou eens stoppen. Nou, daarvoor ben ik aangesteld. Dus ik ga met mijn team dat niet helemaal voor elkaar krijgen. Dat gaan we wel proberen. Lijkt mij ongelooflijk opgehaven. Het is een enorme opgave. Je moet het vinden, je moet er iets aan doen. Het is heel ingewikkeld, lijkt mij. Het is enorm ingewikkeld. En wij zien ook dat er heel veel groepen zijn die eigenlijk nog niet vanuit het mensenhandelperspectief, want daar hebben we het over, bekeken worden. En laat me nou 1 voorbeeld geven. We hebben Roma-kinderen op dit moment in Nederland die belen, maar die stelen. En we zien dat eigenlijk als overlast. En we zien dat eigenlijk als overlast, dat wij willen dat dat stopt. En dan richten we ons op de kinderen. We pakken de kinderen op. Onder de 12 jaar mogen we niet vervolgen. Daarboven kijken we of we wel kunnen vervolgen. Maar we missen eigenlijk het hele mensenhandel erachter. Is dat die kinderen stelen voor hun familie. En dat is een extended family. Dus dat is eigenlijk een familie, dat is een netwerk van mensenhandelaren. Waar wordt geschat dat deze kinderen bijna 1 ton per jaar verdienen voor deze mensen. Ongelooflijk. Het is ongelooflijk. En dat is niet alleen in Nederland. Deze kinderen worden over heel Europa worden ze dan uitgebuit. Dus ze kunnen vandaag in Amsterdam staan en morgen in Madrid. En daar is een project op gestart. Dus de politie heeft het onder de aandacht nu. Het is wel de vraag of dat project door wordt gezet, maar het is wel onder de aandacht. Dat soort projecten doen wij. Laatst zijn ook nog mensen opgepakt. Hè? Volgens mij is het in Barcelona, maar die waren ook onder andere in Nederland geweest. Ja. Zijn het vaak families die dat doen? Of zitten daar bendes achter? Ja, het is eigenlijk heel breed wat we zien. En dat ligt ook aan de vorm van uitbuiting. We zien seksuele uitbuiting. Het zijn echte meisjes die uitgebuit worden, dan wel in de prostitutie. Dat zijn de Nederlandse meisjes die ook bij 4 worden opgevangen. Dat zijn ook meisjes die in de legale prostitutie worden uitgebuit. Dan hebben we het echt over kelderboxen, matrasjes, hotels. Onder de 18 jaar zijn de klanten ook altijd strafbaar. Boven de 18 jaar hebben we een legaal stuk. Daar zien we voornamelijk dat daar loverboys actief zijn. Dat zijn jongens van tussen de 18 en 25 jaar. En die misleiden de meisjes om geld voor hen te gaan verdienen. En ook seks te gaan hebben met klanten. En dat wordt via internet gedaan. Dat wordt via, als ze boven de 18 jaar zijn, ook via de legale prostitutie gedaan. En daar zit heel veel dreiging achter. Er zit heel veel misleiding achter. Maar we hebben het ook over families. Dan hebben we het bijvoorbeeld over de Roma-kinderen. Maar we hebben het ook over arbeidsuitbuiting. Criminele uitbuiting. En het is heel erg sterk afhankelijk van de vorm van uitbuiting. Of dat families zijn of echt professionele netwerken. Dus daar zien we heel veel verschil in. En één ding daar nog aan toevoegend. We hebben ook West-Afrikaanse slachtoffers hier. Dat zijn Nigeriaanse meisjes. En daar heb ik ook nadrukkelijk naar gekeken. En die worden door middel van voodoo uitgebuit hier in Nederland. Dat betekent eigenlijk dat ze religieus, want voodoo is een religie. En dan worden ze in Afrika zelf, wordt er met hun een eed afgelegd. Dan beloven zij dat ze het geld terug gaan betalen voor de reis naar Nederland. Zodra zij hier in Nederland komen, wordt gezegd, goed, je moet aan het werk. En dan verwachten ze in een kappersalon bijvoorbeeld te gaan werken. Maar dat pakt heel anders uit, want dan moeten ze zichzelf gaan prostitueren. En als dat meisje nee zegt, dan wordt er eigenlijk gezegd, goed, dan sturen we al jouw spul naar de priester toe of naar de voodoo-priester. En op dat moment zullen de geesten je achtervolgen en zullen je gek maken. Ofwel jouw familie zal ongeluk ten deel vallen. En je zult uiteindelijk je zult de dwang voelen. En uiteindelijk gaan zij op die manier mee in dat hele verhaal. En durven zij niet naar de politie te gaan. Dat is wat wij in kaart brengen. Dat is wat wij ook in kaart moeten brengen. En vervolgens brengen we dat niet alleen in kaart. Gaan we ook naar de overheid. Pak dat nou aan. Ga hier wat tegen doen.
En daar nemen wij ook een voorzet op. Hè. Dus wat wij ook doen, dat is een heel nieuw programma, is dat er online ontzettend veel gebeurt. Analoog, dus in de wereld zoals wij die hier hebben, weten we al vrij veel wat er gebeurt. Daar zijn we ook nog steeds onderzoek naar aan het doen. Maar wat er online gebeurt, dat is echt nog een black box, zoals we dat dan noemen. Daar moeten we echt nog veel meer van weten. Want via social media, WhatsApp, Kik, wat nu heel erg in is, en via alle chatrooms op de verschillende jongerenwebsites, worden ook meisjes en jongens, want ook jongens worden slachtoffer van mensenhandel, worden zij gegroomd, misleid, om uiteindelijk toch weer aan het werk te gaan voor een mensenhandelaar. Dus dit is een groot probleem, ook in Nederland een groot probleem. En dat is wat we eigenlijk in kaart brengen. Blijf het in de aandacht brengen. En hoe kunnen we dat nou beter aanpakken met elkaar? Jij wilde nog even wat kwijt, zei je? Ik wilde wat kwijt. Elske, ten eerste, het is hartstikke mooi dat zij ambassadeur geworden is. En ook van dit project. Het is een project kinderen ook van slachtoffers en ook van mensenhandel. Dat is iets wat we vaak vergeten, waar we vaak weinig oog voor hebben, wat Elske al zei. En wij zijn ook aan het kijken naar kinderen, niet alleen die uit de verkrachting bijvoorbeeld geboren zijn, maar ook wat kinderen nou voor rol spelen in mensenhandel. En wat we zien is dat kinderen ook vaak bedreigd worden in mensenhandelsituaties, om de moeder dan wel de vader in de uitbuitingssituatie te houden. En we zien ook, en daar hebben we te weinig oog nog voor de lange gevolgen ook voor het kind. Dus we moeten ergens die visuele cirkel doorbreken. Dus ik ben ook heel blij dat Elske zich daar verbonden heeft. Dus daarvoor, dat wilde ik nog even benadrukken. En belangrijk, hè? 3ES steunt bijvoorbeeld 4 ook. Dit zijn toch mensen, en ook net zoals Elske, die dat verhaal kunnen vertellen. En zeker ook naar de grote media, denk ik. Hè? Zeker. En ik denk dat dat ook heel erg belangrijk is. Want ik denk dat we in Nederland, en als ik dan over het grotere publiek praat, nog onvoldoende weten hebben wat er bij hun in de buurt gebeurt. En wat er bij hun in de buurt kan gebeuren. Maar ook als we kijken naar de vluchtelingencrisis en de vluchtelingen die naar Nederland komen, dan zien we natuurlijk mensen die naar Nederland komen voor bescherming. Maar er zit ook een hele grote groep bij die ook verhandeld wordt en die ook uitgebuit wordt. Dus ik denk dat die bewustwording waar al deze mensen aan bijdragen, is ontzettend belangrijk. Hoe kunnen we 4 steunen? Hoe kunnen we 4 steunen? Dat kan op verschillende manieren. Dat kan natuurlijk altijd via donaties, maar ook, en ik denk dat je 4 het meeste steunt, door ook de ogen open te houden, ook in de omgeving open te houden. Zien we signalen van uitbuiting? En als we signalen van uitbuiting zien, kunnen we dan deze mensen helpen? Kunnen we deze mensen steunen? Kunnen we deze mensen vragen of doorsturen, bijvoorbeeld naar de faciliteit van 4? Chat met 4 hebben zij bijvoorbeeld. Als je informatie wil over mensenhandel, of je hebt het gevoel dat je zelf slachtoffer bent, of je bent slachtoffer, vraag dan informatie. Ga vragen. Ga mensen vertrouwen. Ga mensen om je heen, of de mensen om je heen die het doorhebben, ga trek aan de bel. Want te vaak trekken we niet aan de bel. Gaat de situatie door. En daar maak ik me toch altijd wel heel erg druk over. Maar ik denk dat het goed is voor 4. Kijk op de website, kijk wat je kan doen, ook qua vrijwilligers. Ze hebben geweldige projecten, ook voor de meisjes en de vrouwen in de opvang. Bijvoorbeeld 4 in de wereld. En dat is een project waar van de meisjes en de vrouwen wordt gevraagd, wat kun jij ook weer teruggeven aan de wereld? Hoe kun jij weer een bestaan opbouwen in de wereld? En dat zijn hele mooie projecten waar ze altijd vrijwilligers bij nodig hebben. 4.nl. 4.nl. Dankjewel.